We vangen zwerfkatten op en afstandskatten. Nou ja, die knappen we weer op. En uiteindelijk herplaatsen we ze weer. Ja, hoeveel katten krijg je op je basis hier? Nou, meestal is het tussen de 150 en de 200 per jaar. De meesten brengen ze hier dan. En nou ja, zo'n poes die wordt hier steriliseerd, castreerd, enten. En ja, daar zie je daarna je adres voor. En slag het dat, een naai adres vinden? Ja, meestal wel. En heel enkele keer worden ze door de eigenaar teruggehaald. Wij publiceren dat in de krant en op de website en Facebook. En dan komt ook wel eens de eigenaar weer boven water die ze dan weer terughalen. Maar anders zoeken we er inderdaad een nieuwe eigenaar voor. Dus ik begreep het goed, als er mensen hun kat kwijt binnen, dan moet ik bij hem wezen. Ja, klopt. Dan kiezen ze telefonisch strooi aan. En dan komen ze vaak de weken erop in de documentkranten. Nou ja, en ze komen inderdaad op Facebook te lonen. Dan zit je boeten bij de door de dierenambulance, wat doet die? Die vangt de katten op van de gemeente Dongeradeel en die gaan dan naar Adventure in Coatsetille. En de poezen die dus hier zijn of aangereden of wat dan ook maar, die halen ze ook op. En buiten de openingstijden nemen ze die dan mee naar Adventure en die brengen ze dan later bij ons. Zwaar bekostigt het dierenasiel? We kregen subsidie van de gemeente en collectanten met maar wat van hun donaties. Stel je voor dat er nog kijkers van ons binnen die zeggen van, oh ja, wij willen eigenlijk wel heel graag een katje hebben. Wat kunnen die dan doen? Die kunnen middags tussen 12 uur hier terugten. Ze kunnen telefonisch contact opnemen met huis. En wat kost het dat dan? Dat kost €95 en dan is alles gedaan. Dan zijn ze ontvlooid, ontwormd, geënt, gechipt, gesteriliseerd of gecastreerd. Daar is alles bij inbegrepen. En als het een kitten betreft, dan kunnen ze dus op onze kosten gesteriliseerd en gecastreerd worden als ze eraan toe zijn.